3 jaar lang al giet Maede op de fiets vanuit het AZC in Burgum naar de Friese Poort in Ljouwert. En docht no mai in de wedstrijd voor landelijke ambassadeur van het MBO. Momenteel zit ik ook in de top 10 van heel Nederland, bijna eerste. En ja, ik ben de uitblinker van Friese Poort geworden. Dat betekent dat ik als beste stage van Friese Poort ben uitgekozen. Maar ja, deze modelleerling, wij zeggen vaak, daar zouden we wel een hele klas vol van kunnen hebben. Ja, ze doet ontzettend haar best. Ze ervaart voor ons gevoel onderwijs ook als een voorrecht en niet zoals heel veel leerlingen als een plicht. Ze maakt ervan wat ze ervan kan maken. Het kan straks zijn dat jij gewoon het gezicht van het Nederlandse MBO wordt. Dat kan wel, maar ik moet wel, tot 8 november heb ik tijd om mijn stemmen te krijgen. Op Squalle docht ze het heel goed. Alle examens binnen helle, nog 1 stage moet er komen. Dan zou er een diploma wezen. Maar die stage is een probleem. Ik moet nog steeds een geldige ID-kaart regelen, maar dat moet de IND geven. Maar door mijn situatie is nog niet bekend of ik mag of niet. Maar als ik geen stage loop, dat betekent dat ik geen diploma kan krijgen. Hoe is dat voor je? Het is best moeilijk. Want je zit al 3 jaar op een school, je hebt hele theorie afgemaakt, maar je kan niet de stage lopen. Dat is gewoon niet leuk. Je doet je best voor je opleiding, maar ja, dan komt het niet goed met de stage. Ja. Hoe ga je daarmee om? Ik hou me vol. Je houdt vol. Ja. Wat zijn jullie druk bezig? Moet, hè? Ja. Wij hebben ontzettend veel bewondering voor haar dat ze ondanks dit soort omstandigheden zo doorzet. Want het moet toch heel frustrerend zijn dat je niet precies weet waar zo'n schoolopleiding toe kan leiden. Ik kan me heel goed voorstellen dat je dan ook wel eens denkt van nou, ik hou hiermee op, want waar doe ik dit allemaal voor? Maar zij komt elke dag weer vrolijk en fris op school en zet de schouders er weer onder. Heb je enig idee in wat voor situatie zij haar bevindt, hoe dat wezen moet? Nee, ik denk dat je daar net, dat je dat zelf net zou willen kennen. Ik denk dat het volle verschrikkelijker is dan dat je denken. Ze is een van de betere leerlingen bij u is in de klasse. En dan snap ik het wel als het vervelend is dat ze dan eigenlijk net stages erin. Of... Ja. En misschien wel weer waarom naar Afghanistan moet. Ja. Ja, dat vind ik wel erg. Ik denk wel eens aan terugkeer naar Afghanistan, maar als ik veel daarover nadenk, dan kan ik me niet zo goed volhouden als nu. Want ja, dat geeft echt niet zo'n goed gevoel. Die motivatie wat ik nu heb, dan wordt het veel verminderd. En dan word ik gewoon veel snel moe van al die problemen en dan kan ik niet meer door. Hoe groot is de kans dat jij terug moet naar Afghanistan? Heel groot. Heel groot. Ja. Want dit procedure wat wij nu hebben, als dit wordt afgewezen, dan hebben we geen andere keuze. Dan moeten we terug. Dan worden we gedwongen teruggestuurd. En hoe gaat jouw leven er dan uitzien? Ja, mijn leven heeft eigenlijk geen betekenis als een vrouw. In Afghanistan als een vrouw heb je helemaal geen waarde. Je moet alleen maar kinderen krijgen en huishoudelijke dingen doen. Ik doe hier heel veel. Die vrijheid wat ik hier heb ik daar niet. Je kan dan niet meer naar school? Nee, niet werken, niet naar school. Ik was 15 jaar in Afghanistan en in die 15 jaar ben ik niet naar school gegaan, omdat de situatie daar veel slecht was voor mij. Maar ik ben 6 jaar hier, kijk, zo'n grote succes heb ik bereikt. Nou, kan het aan wezen dat ze misschien die wedstrijd wel wint? Ja. En dan een mannen letter uitzetten wordt. Dat zou toch een idioot verhaal wezen? Nou, dat zou natuurlijk ontzettend sneu zijn. Ja, daar moet je niet aan denken dat dat gebeurt. Als het goed is hebben jullie allemaal ervoor gezorgd dat je het nieuws volgt. Wat zou dat voor jou betekenen als jij dat gaat winnen? Dan wordt het heel goed, want dan ziet iedereen dat ja, in moeilijke situaties kan je ook gewoon verder gaan met je studie. En je hoeft niet echt de perfecte situatie te hebben om naar school te kunnen. Er zijn ook heel veel studenten die bijvoorbeeld mijn situatie hebben, maar niet verder gaan met hun studie. Maar als ze die doorzettenheid wat ik heb ook hebben, dan kunnen ze wel heel veel betekenen in Nederland.
wat ons betreft gaan we voor goud voor Maëlle. En zijn ze hier trots op je? Ja, zijn jullie trots op mij?